Dat zakje aan. Kijk voorbij. Kijk voorbij. Maak jou spieren, laat ik zien. Oké, dat zakje uitjes. Wijs op papa spieren. Ja, toe. Maak weer een beetje spieren. Ja man, maak je arms lekker hoog. Kijk voor mij. Smile voor mij mannen. Maak al 3 spieren. Kijk voor mij wel als je de spieren maakt. Als zij. Zak je handen. Smile mannen. Moet ik hier zo gebrek? Wijs je dit is recht. Dus hulle voetjies onder recht. Maar is in hierdie kant. Moet ek so sê. En dan? Kijk, dit is van recht. Smile. Moet ek direct? Nee, niks trek jou net so. Kijk. Kijk wat dit Ek hoop ek het reg gemaak. Ek het so geskrik, maar dit net so gebeur. Ja, toe is reg. Rol voor mij. Rol. Oké, dat zal ik jou een kies, maar mooi. Kijk je handen je Bobby aan. Leg op je kop. Hier man, kijk recht. Zucht trek niet, smile. Maak je spieren. Leg op je kop. Bobby aan. Wijs met je spieren. Ordentelijk. Assai. Jergie, kijk voor mij naar het zakje handen. Ulrich, zet met je arms om de schoudertjes. Misschien van de geelkoekjes niet. Het ruikt lekker. Nou, lijkt het. Nee. Ik lijkt snel. Ja, nee, maak je zo, kijk. Mooi grote. Mijn is te zwaar. Nee man, dan vat je hem zo. Dat is hem. Mijn is hem. Zo, je hebt hem zo. Ja, het is hem. Bijt. Lekker uit, bijt hem. Ik zeg niet, bijt hem. Jullie lijkt zoals de krokodil. Bij die krokodil. Welke krokodil? Maar elke te put geëet. Kom maar. Kijk, kijk op je putten, kijk. Mijn putten is echt mijn putten uitkomen. Hier dus weg. En artikel. Is het af? Druk. Lekker mannen. Ja. Mooi. Dank je. Waarom zijn het een witte en dat je groot was? Wie is die groot Ik wil was? allemaal de video. Jerke?
lekker is. En ik mag dus DVD's daarvan. Nee, wacht ik niet. Kijk nou wat klein. Hoe is het nog groot? Hierin mag je zien. Bijt hem weer. Bijt hem, bijt hem soos 'n leeu byt. Oké, ben kos jy byt jy laai leeu daai net. Dis 'n laai leeu. Dus laai leeu gaan verstik. Dit is mooi lief. Een mogie. Mijn is aan beklemd. Mijn is ook om. Geen tijd aan. Wacht eens. Dat is het. Oké, Ulrich. Sprong. Kijk, Kijk. we zullen afnemen. Mama kan handen gaan stellen. Mama moet bekijken, want anders kan ze niet zien. Ach, wil je het niet Ulrich, meer pas doen? op. Nee, ik wil het niet doen, niet. Ulrich, pas op. Stel eens dat jij voorstaan niet goed, ja? Ik zeg maar zo, pas op. Jy Jy weet jy met sal weer- met weer jy Ulrich klim uit asseblief want dan sal vir jou nie. Gaan kijken gauw. Ja, jij. Als je nou opgooi. Dat is een mooie. Dat is een mooie. Vat jy. 1, 2, 3. Baie mooi, ja, denk je zelf man. Baie mooi. Denk jullie hier vandaag? Kom Ulrich. Het lijkt mij baie lekker hè. Baie mooi Jerkie. Kom mee. Kom mee. Nee, maar alleen voor je schrift is gewoon chill. Kijk hoe lekker is het man. Kom Ben, gaan jy op. Kom wel die is voor jou afnemen op die camera. Je moet te veel bewegen, want je terug en ik kom die bootjes op die bootjes hier terug. Dat sy Jurken waai vir mamma. Waar van mama is gaan. Ik zie hem.
Ben. Ben. Mama, Kom balletjie. ek het net dat Jy moet eintlik dadelik voor jy jurkie se gesig kan vang as hy swem. Ek weet. Weet jy? Mama! Kom! Ek wil my nou! Nou, go. Swem, Boeta. Daar is hy, Ben. Kom ons swem 'n bietjie deur hierdie kant toe. Wag gou, wat vir mamma, duik gou dan swem jy deur, laat ons gou sien. Vir die video laat ons hom opneem. Duik van daar. Ons swem sommer deur. Gou vinnig. Ons sal vir ouma wys. Nee, ek sal nie weet. Mama, ek wil. Mama, neem kom maar hier. Jy reg. Neem kom Jy maar reg. hier. Hande by die water sien nog. Mama, neem kom maar Ek hier. wil ons weer 'n bietjie begin oefen, maar lyk my as ons nie oefen nie, doen jy nie meer nie. Kragtig groot seer. Jy moet skop uit voete. Kragtig. Kragtig. Kyk vir mamma. Kyk gou vir mamma. Orie. Wag, kyk eens hoe jy dit doen. Orie. Neem kom maar op. Kragtig. Hoor, groot seer. Papa, dis so. Hoor gou net, groot seer. Ek sien so. Hande by die water, so groot man. Watermens. Sê jy nou reg? Kyk dit eers. Baie mooi man. Wag gou, Boet, wag. Baie mooi. Swem hande by die water. Pragtig man, jy swem so groot man. Hande by die water. Pragtig. Hande by die water. Pragtig. Hande by die water. Pragtig. Pragtig Ulrich. Pragtig Ben. En nie water drink nie. Jou skiet kom. 1 2 Swem. Okay, dan kom ik zo. Dit is het. Aha. Kijk, een stekje. Dat is wel een beetje kan niet doen. Zo zie je.